Laten we open met gebed. Lord our God, we thank you. Heere God, we danken u Your continual watch care and your goodness over your people. dat u zo goed voor ons bent en over ons waakt. Even when we lose our direction, you are faithful to call us back. Zelfs als wij even van het pad afraken, bent u getrouw Like a om ons shepherd, terug te roepen. always gathering their sheep. Zoals een herder zijn schapen verzamelt. As we see events fulfilling before our eyes, Als wij gebeurtenissen voor onze ogen zien plaatsvinden, we thank you that you give us visibility of what is happening. we danken u dat u ons zicht geeft op de dingen die gebeuren. So that we can be ready and prepared for the Sunday law. Zodat wij klaar kunnen zijn en voorbereid op de zondagswet. Help each of us to be faithful and true, both personally and collectively. We bidden dat iedereen, zowel individueel als groep, dat we daar klaar voor mogen zijn. May this be our individual and combined prayer. Dit bidden we met z'n allen, maar ook dat dit een individueel gebed In van ons Jesus' name, ieder mag amen. zijn. Dit bidden we in Jezus' naam. Amen. In our study yesterday, In onze studie van gisteren we spoke about the issue of the executive branch hadden we het over het probleem met betrekking tot de uitvoerende macht in de and Verenigde the great Staten. efforts that are being made by the Republican Party En het grote werk dat de to Republikeinse ensure that partij they doet, get their person in that office. de moeite die zij doen om de juiste persoon, hun persoon, als president te Despite laten other zijn. information that we have, Ondanks het feit dat we ook andere informatie hebben, considering the great amount of work that's being undertaken, als we in ogenschouw nemen dat de hoeveelheid werk die wordt gedaan, this effort that's being made by the Republicans should be enough evidence for us de moeite die de Republikeinen doen om een president in het Witte Huis te krijgen, is al bewijs genoeg. to point out to us the prophetic significance of winning that office. Het laat de belangrijkheid zien. Het laat het belang zien, profetisch gezien, voor de Republikeinen, om Something that die was mentioned zetel, in the article yesterday and that I have mentioned several times in the past om die zetel te krijgen. Iemand heeft mij ergens opmerkzaam gemaakt met betrekking tot het is artikel van the gisteren. subject of the supermajority. En het is een onderwerp wat ik in het verleden ook al heb aangekaart. Het onderwerp van de So it's composed of supermajority. two words, a majority, which we all understand, Dit woord bestaat uit twee woorden. Eén, de meerderheid. Majority is meerderheid. but it's not just the majority, which is more than 50%. It's something more. Het is niet alleen een meerderheid. Het is iets dat meer is dan een meerderheid. Meer dan 50. In the United States, In de Verenigde Staten, when it comes to making laws, als het erop aankomt met betrekking tot het maken van then wetten, the supermajority is 2/3. dan is een supermeerderheid is 2/3, 67%. is 67%. On other matters, In andere zaken, for instance, the filibuster, als het gaat om de filibuster, and I'm not going to define what that means. en ik zal op dit moment niet uitleggen of definiëren wat But dat that only betekent. requires 3/5
or 60%. De filibuster vereist 60%, To pass a 3/5. law just requires a simple majority of 51%. En om een wet goed te keuren is een meerderheid nodig, een normale meerderheid van 51%. No. Did you correct yourself or did you just translate what I said? Okay. So there are different types of majorities. Dus er zijn verschillende vormen van meerderheid. I want to just continue our thought on the necessity of winning the executive branch. Ik wil op dit moment even doorgaan te spreken over het belang om de uitvoerende Hoping macht, this will be straightforward and understandable. dat het belangrijk is dat de uitvoerende macht ook in de republikeinse When handen komt a law voor de is zondagswet. written, En ik zal het als volgt uitleggen. Als een we wet already geschreven discussed that wordt, the branch that does that is the legislature. degene die de wet schrijven en maken, is de wetgevende macht. Primarily, it's Congress. Sorry, not En- Congress, it's the House. En dat is voornamelijk the House of Representatives. Congress is composed of two houses, a lower and an upper house. Het congres is opgebouwd uit twee huizen, het lagerhuis en het hogerhuis. The House of Representatives and the Senate. Het huis van afgevaardigden en de senaat. So it's the work of the House of Representatives primarily to write law. Het is het werk van het huis van afgevaardigden om wetten te schrijven. If they pass with a simple majority, Als deze wetten worden goedgekeurd met een simpele meerderheid, that law that's been passed then gets sent to the Senate. als deze wet is goedgekeurd, wordt die naar de senaat gestuurd. For review and oversight. Voor herziening. They vote, En zij stemmen ook. and if there is a simple majority that agrees with the House, the law is passed. Als de senaat ook met een eenvoudige meerderheid deze wet goedkeurt, is de wet officieel goedgekeurd. But there's a second check or a second balance to this process. Maar er is een tweede controleslag in dit proces. The executive branch, the president specifically, De uitvoerende macht, specifiek gezien de president, has to accept and agree with that law. de president of de uitvoerende macht moet deze wet accepteren en Only after goedkeuren. the president signs that law does it become the law of the land. En alleen als deze president deze wet ondertekent, wordt de wet ook de wet van het land, wordt die van kracht. Er zijn dus twee stappen. The legislature, Congress, and then the president, the executive branch. En er zijn dus twee stappen. Je hebt de wetgevende macht en je hebt dan de president die het ondertekent. And the first step is in two parts, the House and the Senate. En de eerste stap bestaat uit twee delen. Het Huis van Afgevaardigden en de Senaat. Now, unlike other countries, In andere landen gaat dat vaak wat the anders. person who is the head of the executive branch, the president, In Amerika is het zo dat de president doesn't have to be of the same party as the majority of Congress. is niet altijd per definitie van dezelfde partij als degene die de meerderheid hebben in het huis of in de itself, Senaat. which is in two parts, they don't have to be the same majority party in either house. En zelfs in het congres, de huis of de senaat, daar in die twee huizen hoeft niet dezelfde partij de meerderheid te hebben. Dat kan verschillen. So the representatives could be Democrats, the Senate could be Republicans, and the president could be something completely different, but it
almost always is one of those two parties. Dus in de Huis van Afgevaardigden kan het bijvoorbeeld de Democraten zijn die de meerderheid hebben. In de Senaat de Republikeinen en de president zou theoretisch van een andere partij kunnen zijn. Ook al is die vaak van een van die twee. So if there were three major parties in the United States and there is not, you could have three different parties in those three separate areas. Dus theoretisch gezien zou je in Amerika als er drie verschillende meerderheidspartijen zouden zijn in Amerika, wat niet het geval is, dan zou je dus drie verschillende partijen in die drie verschillende posities kunnen hebben. Operate that way. De meeste landen functioneren niet echt op deze manier. Now, if the president does not agree with the law that's been passed, als de president niet in overeenstemming is met de wet die is goedgekeurd door say Congress het congres, is Democratic and the president is Republican, bijvoorbeeld als het congres democratisch is en de president republikeins, president doesn't agree with the law that's been written, en de president is het niet eens met de wet die geschreven is, president rejects that law and it doesn't go into force. en de president weigert deze wet vervolgens en het wordt dus ook niet van kracht. It dies. Het sterft. So there is no recourse for Congress to exercise its will. Er is geen manier om voor het congres om However, hun wil there uit is te a way voeren. for a Congress to do that, to exercise its will against the president. Maar er is wel een manier voor het congres om hun wil tot uitvoering te brengen tegen de wil van de president in. It's through the supermajority clause. En dat is als er sprake is van een supermeerderheid. So if each house in Congress has a supermajority, Als beide huizen in het congres een supermeerderheid hebben and the law is passed via that supermajority, en een wet wordt goedgekeurd door deze supermeerderheid, it doesn't matter what the president thinks, whether a president agrees or disagrees with the law, it goes into force. dan maakt het niet uit wat de president ervan vindt of wat hij ervan denkt. Het wordt meteen van kracht. Of course, if Congress between the two houses don't agree with each other, it's dead anyway. Het is vanzelfsprekend dat als de twee huizen niet met elkaar in overeenstemming zijn, dan is zo'n voorstel van een wet I'm assuming that is all niet van waarde. straightforward and you all understand. Ik ga ervan uit dat dat vanzelfsprekend is. If you want to bypass the executive branch, Als je de uitvoerende macht, oftewel de presidentiële macht, wilt omzeilen, you need to have two houses dan heb je twee huizen nodig. and you need to have a supermajority in both houses. En er moet een supermeerderheid zijn in beide huizen. And then you can ignore the president. En dat is de enige manier om de president te negeren. However, to gain a supermajority in both houses is very difficult. En het is echter heel ingewikkeld om in beide huizen een supermeerderheid te hebben en te krijgen. The last time that happened was 55 years ago. De laatste keer dat dat plaatsvond is 55 jaar geleden. It hasn't happened in the lifetime of many of us, and certainly not in the lifetime of this movement. Het heeft nog nooit plaatsgevonden in het leven van velen van ons en zeker niet in het leven van deze beweging. So if you want a Sunday law without the executive branch, you need a supermajority in both houses. Dus als je een zondagswet geïmplementeerd wilt hebben zonder een president, dan heb je Either way, the only way that's going to happen dan heb je een supermeerderheid nodig. En de enige manier waarop dat kan plaatsvinden is through this gerrymandering. is door dit wat ze gerrymandering noemen. Remember gerrymandering is redrawing the district lines.
Vergeet dat niet. Gerrymandering is het hertekenen van de districtgrenzen. The theory that we discussed yesterday, ISL. Het is de theorie die we gisteren besproken. Independent State Legislature. De onafhankelijke staatskundige So I just want staatswetgeving. to look at some history, very simply, to discuss this issue of supermajority. En ik wil het kort de geschiedenis nagaan als het gaat om de supermeerderheid. If you want to guarantee success, Als je succes wilt garanderen, I will call it cheating. Other people will call it doing the right thing. ik zou het vals spelen noemen, maar er zijn mensen die het juiste vinden. You have to bend the rules. Dan moet je de regels kunnen omzeilen, Otherwise, de you regels can't kunnen verbuigen. having the executive branch, or you cannot guarantee having a supermajority. Want je kunt je niet garanderen dat je de president zetel krijgt of de meerderheid in het huis. Without one of the two, you will not have a Sunday law. Want zonder een van beide kun je geen zondagswet And the verkrijgen. only way that's going to happen is by this manipulation of how the voting works in the United States. En de enige manier om dat wel te krijgen is de manier van stemmen te manipuleren. So you need to have understood and absorbed yesterday's study in order to understand how significant what is going on today really is. Dus het is heel belangrijk dat we de studie van gisteren laten bezinken en werkelijk begrijpen hoe significant die dingen en die thema's zijn. So for the past 200 years, Voor de afgelopen 200 jaar the United States has been a two-party system. is in de Verenigde Staten een twee-partijen systeem geweest. Democrats and Republicans. Democraten en republikeinen. And during this history, En tijdens deze periode which is, let me make sure I get my maths correct. It's over 160 years of data. Het gaat om een periode van meer dan 160 jaar. 168, I believe. Ik denk So 168 we're going to jaar. review 168 years of history, Dus we bekijken een periode van 168 jaar van geschiedenis. which is going to be from 1865 to 2022. Dat is een periode van 1865 tot 2022. Plus or minus a year. Okay, so we're going to look at which years there was a supermajority. Dus we gaan kijken in welke jaren was er sprake van een supermeerderheid. Not just in one house, but both houses. Niet in alleen één huis, maar in beide huizen. Now, when the American system marks the government, it's going to mark, it uses a term called the US Congress. Als ze in Amerika spreken over de regering, over de overheid, dan hebben ze het over And het that congres. cycle is different to the presidential cycle. Dan heb je een cyclus met betrekking tot het verkiezen van het congres en een cyclus als het gaat om het verkiezen van een Zo. president. The House of Representatives
is on a 2-year cycle. Het Huis van Afgevaardigden is in een cyclus van iedere The 2 jaar. Senate is on a 6-year cycle. En de Senaat is in een 6-jarige cyclus. Which is a little bit complicated because it's actually still a 2-year cycle. En die is iets gecompliceerder, omdat het ook gaat om een 2-jarige cyclus. I discussed that in a previous study. I can't remember when it was, but I go into the details of how that process works. Ik heb dat in een presentatie in het verleden besproken. Ik weet even niet meer precies wanneer dat was, maar ik heb dat in detail uitgelegd. And then the presidential cycle, which is a 4-year cycle. En dan de presidentiële cyclus, wat een 4-jarige cyclus is. And it all happens on an even year. En dit altijd vindt plaats in een even jaar. So we understand the difference between even and odd for the translators. Om het verschil aan te geven tussen even en oneven jaartallen. Dit vindt plaats in een even jaar. So just to clarify, even is 2, 4, 6, 8. Odd is 1, 3, 5, 7. So we understand what terms it is. Dus So we're going to look at the US Congress cycle, which is every 2 years. we gaan kijken naar de cyclus van het congres, wat ieder 2 jaar plaatsvindt. And it's given a number. En het wordt aangemerkt met een nummer. Now we're not going to go to the very beginning, We gaan niet naar het begin. but we're going to look at 117 US Congresses. Maar we zullen kijken naar 117 congressamenstellingen. The 117th is the current one. En de 117e samenstelling is degene die van dit moment, de huidige. So if you look at all the Congresses, only 7 of them have had supermajorities. Van al deze 117 samenstellingen over de afgelopen 168 jaar waren er 7 keer een samenstelling met een supermeerderheid. So 7 of the 117 have been supermajorities. 7 van de 117 waren een supermeerderheid. I'm going to give you the year and I'm going to give you the Congress number. Ik zal je het jaar geven en het And all you congresnummer. need to do is go onto Wikipedia and you can get all the details you want and verify all the numbers. Je kunt naar Wikipedia gaan en deze voor jezelf nagaan en opzoeken. So we have the 39th Congress. De 39e congres. And that was 1865 to 1867. Dat was van 1865 tot 1867. And that was Republican. En daar was een supermeerderheid van Republicans had a supermajority, which means we're talking about both houses, not just one. In both houses, in the 39th Congress, which is the years 1865 to 1867, 2-year period. De Republikeinen hadden in 1865 tot 1867 een supermeerderheid in beide huizen. In de Lagerhuis en het Hogerhuis, of de Eerste Kamer en de Tweede Kamer, hoe je het wilt noemen. In beide kamers hadden zij een For supermeerderheid. those of you who are keeping up and are not just listening, En voor hen die niet alleen luisteren, maar ook onderzoeken, you'll have noted a discrepancy. zullen gezien hebben dat er een discrepantie is. I said the election cycle is in even years, and I've given you odd years here. Ik heb gezegd dat de verkiezingen in even jaren plaatsvinden, maar ik heb hier 2 oneven jaartallen staan. It's because the election is at the end of an even year, November.
Dat komt omdat de verkiezingen aan het einde van een even jaar plaatsvinden. And then for a couple of months, there is a holding period, a dat- waiting period. Dan heb je een periode van een aantal maanden waarin een wachttoestand is, And the een new transitie. Congress goes into effect the following year, in En the dan- odd year. In het nieuwe jaar, in het oneven jaar, wordt het congres uiteindelijk actief. Back then, it was in March. In deze tijd, in de 1865, was het nog in maart dat de verkiezingen Now, plaatsvonden. it's in January. Oh, het congres January werd the geïnstalleerd. 3rd. Nu is dat in januari, 3 januari. And back then, I think it was March the 20th. En destijds was dat op 20 maart dat het congres in werking trad. Okay, the second time there was a supermajority De tweede keer dat er een supermeerderheid was was in the 40th Congress, was het 40ste the very next one. congres, de volgende. And that too was won by the Republicans. En ook die werd gewonnen, of er was een supermeerderheid van Third de one Republikeinen. was the 41st Congress, En dan hebben we het 41ste the very next one, congres, ook weer de direct daarop 69 volgende, to 71. 79 tot And that 69 also was Republican. tot 71. Ook zij waren republikeins. And then the fourth one De vierde was the 43rd Congress. So there was a 43ste. 2-year gap where there was no supermajority. Dus er was een gat van 2 jaar waar er geen supermeerderheid was. 73 to 75. 73 tot 75. And that was also Republican. Dat waren ook de Republikeinen. So the Republicans won the first 4 double majority. Dus de Republikeinen hadden de eerste 4 dubbele supermeerderheid. Double supermajority. And there's a big gap Vervolgens is er before the next one. een groot gat tot de volgende. This is the 74th Congress. Dit is het 74ste congres. And this is 1935 1935 to 1937. tot 1937. And now it's the Democrats who win. Nu zijn het de Democraten die winnen. So in the 19th century, it's all Republicans. In de 19e eeuw zijn het allemaal And Republikeinen. now in the 20th century, it's the Democrats who have won. Nou, in de 20e eeuw zijn het de Democraten die winnen. The next one was the 75th Congress. Volgende is de 75ste congres. 1937 to 1939. 1937 tot 1939. That too was won by the Democrats. Ook deze werd door de Democraten gewonnen. Then the last one En de laatste was supermeerderheid the 89th Congress, was de 89ste congres, 1965 1965 to 67. tot 1967. And that too was won by the Democrats. Ook dit is een democratische supermeerderheid. So first it's the Republicans 4 times and the Democrats 3 times.
Eerst waren het de Republikeinen 4 keer en daarna de Democraten 3 keer. And I think 67 to 22 is 55 years. En van 67 tot 2022 is volgens mij 55 jaar. I hope I've got all my numbers correct. I'm sure someone will analyze it and tell me if I've made any mistakes. Ik hoop dat ik al mijn data hier goed heb opgeschreven. Misschien dat er iemand is die dit nog nagaat en nog een aantal foutjes weet te vinden. By the way, Trouwens, we speak about the amendments. als we het hebben over de amendementen. And in 1935, in 1935 a new amendment went into effect. er ging een nieuw amendement. It was werd van passed kracht. 2 years before in 1933. Het werd goedgekeurd en werd over gestemd in 1934. The 20th Amendment. Het 20ste amendement. I'll just put it here. (1933). And this amendment said the following. In 1933 ging het 20ste amendement werd van kracht. We're going to change the cycle from March to January. En daarin werd vastgesteld in dit amendement dat de cyclus niet van maart startte, maar vanaf januari. Before that, voor die tijd, the president and Congress both changed in March. Voor die tijd was het zo dat het congres en de president beide in maart veranderden. I said it was the 20th of March, but it's the 4th of March, the 4th. Ik zei hiervoor dat het de 20ste maart was, maar het is de 4 maart was het. The 20th Amendment changed that. En het 20ste amendement veranderde dit. And for Congress, it changed it to the 3rd of January. And for the president, to the 20th of January. Voor het congres werd dit veranderd naar 3 januari. Voor de president werd dat veranderd naar 20 januari. So they use a term in a 20th. Between the election and the appointment of the new administration. Tussen de verkiezing en het aanstellen van de nieuwe congres is called the lame duck administration. Lame means a damaged leg, and we know what a duck is. Deze periode tussen de verkiezing en het aanstellen wordt de verlamde eendperiode So it's not genoemd. doing anything. Het betekent eigenlijk dat er niks gebeurt. They made that change from March to January to reduce that time by half. En ze maakten die verandering door van maart naar januari te gaan om deze periode te verkorten. And also to ensure that if there was a problem. En ook om te verzekeren dat als er een probleem zou zijn. Problem with the presidential vote. Met de presidentiële stemming. It would be the new Congress that dealt with it, not the old one. Dat het nieuwe congres daarover zou gaan en niet het oude congres. Okay, let's summarize. Laten we dit samenvatten. For the Sunday law, als het gaat om de zondagswet, you either need a supermajority. Heb je een supermeerderheid nodig. And then you can ignore the executive branch. En dan zou je de uitvoerende presidentiële macht kunnen or use the negeren. executive branch and just a standard majority. Of je hebt een uitvoerende macht There's only nodig. been 7 supermajorities in the past. Of je hebt een uitvoerende macht nodig en dan heb je gewoon genoeg aan een normale meerderheid. Er zijn 7 supermeerderheden geweest in het verleden. 4 Republican in the 19th century and 3 Democrat in the 20th century. 4 republikeinse supermeerderheden in de 19e eeuw en 3 democratische supermeerderheden in de 20e eeuw.
So I just want to give some further information Ik wil nog wat aanvullende informatie geven on the presidency. over het So when presidentschap. we talk about this history, Als we het over deze geschiedenis hebben, I hope I have this correct. The hoop dat- Democrats ik hoop dat mijn gegevens had kloppen. 7 presidents De Democraten hadden 7 presidenten and the Republicans had 13. hebben 13 presidenten gehad. And then in this history, En in deze tijdsperiode there was 12 and 10. waren er 12 presidenten en 10 presidenten. So these are the presidents. So the Democrats had 19 Dus de presidenten hebben 19 presidenten gehad. and the Republicans had 23. De Republikeinen hebben er 23 So gehad. the Republicans have more presidents from the beginning than the Democrats have had. Dus de Republikeinen hebben meer presidenten gehad dan de Democraten vanaf het begin. Now, because we are all students of prophecy Nu, omdat we allemaal studenten de profetie zijn and we all understand American history, en we allemaal de geschiedenis van Amerika kennen, especially when you consider these dates, en zeker als je deze jaartallen nagaat, we all know that there's a problem with this data, dan weten we allemaal dat er een probleem is met deze a big problem jaartallen. that is staring us in the face. En dat is een groot probleem dat ons aanstaart. So what is the problem? En wat is het probleem? What is the issue? Wat is hier het probleem? It's how we identify the parties. Het is hoe we de Now, you all partijen. know your history well by now. Het gaat erom hoe we de partijen in ogenschouw nemen. We kennen inmiddels onze geschiedenis. And you already seen the problem. En u heeft al lang dit probleem We gezien. said Wij zeggen that the Republicans won all these 4 supermajorities, the only ones in the 19th century. de Republikeinen hadden een supermeerderheid alleen in de 19e eeuw. And somehow in the 20th century, it got flipped and the Democrats won. En op de een of andere manier ging dit omver en nu wonnen de Democraten. Now, you can all see these dates. We zien allemaal deze And you data. all know straight away En jullie weten allemaal direct that this is the post-Civil War era. dat dit de periode is die direct na de burgeroorlog plaatsvond. So they've just come out of the Civil War. Ze kwamen uit de burgeroorlog. And who won, the North or the South? En wie won er daar? Is het het noorden North of one. het zuiden? Het noorden, de noorden. Noordelijke Depending staten. on one's perspective. Afhankelijk van hoe je het bekijkt. Which was the good side and which was the bad side? Wie waren de goede en wie waren de kwade in deze geschiedenis? I say that very simply Ik zeg dat because Ellen White will say they're both bad. op een vereenvoudigde manier zou ik dat zeggen. Want Ellen White zegt dat But beide the verkeerd thing zijn. that's bad about both sides is different. Maar hetgeen wat verkeerd is aan beide kanten is anders. The South were in the wrong. Het zuiden was verkeerd. They're not fighting for state rights. Zij vechten niet voor staatsrechten. They are fighting to keep slavery alive.
Zij vechten om de slavernij te because behouden. slavery is money. Want slavernij is geld. The North, Maar they de don't go noordelijke to staten, war because they're against slavery. zij gingen niet in een oorlog tegen het zuiden omdat ze tegen slavernij waren. And that's the immoral issue that Ellen White targets. En dat is het immorele, het probleem wat Ellen White So you all know aanspreekt. about the issue of compromise. We zijn allemaal bekend met het probleem als het gaat om compromissen. It was the North that were compromising before the war, not the South. Het was de noordelijke staten die compromissen sloten, niet de zuidelijke staten. Why were they compromising? Waarom maakten ze compromissen? It wasn't about slavery. Het ging hen niet om slavernij. It was to keep the union together, Het ging hen om de eenheid to te stop the bewaren. country from fragmenting. Om verval en uiteenvalling van de Verenigde South Staten said, te if voorkomen. we can't keep slaves, we will separate from you and have our own country. Want het zuiden had gedreigd en gezegd, als wij geen slaven kunnen houden, dan zullen wij ons scheiden van de noordelijke staten en een eigen land stichten. The North, in their duplicity and immorality, De noordelijke staten in hun said, we don't care about slavery, but you're not leaving. in hun twijfelende toestand zeiden, It's against the law to divorce, die and we zeiden will stop you. het noorden zei, we zullen jullie stoppen. Het is, And that's what the war was over. het is tegen de wet om te scheiden. En dat is waar de It's oorlog only om ging. halfway through En halverwege, when Lincoln says that the slavery issue now becomes part of the war narrative. het is alleen halverwege, want als Lincoln zegt dat de slavernij een onderdeel wordt van de oorlog. So, today, Vandaag we all know very simply weten we allemaal, eenvoudig, that the Democrats are good and the Republicans are on the wrong side. om het eenvoudig te zeggen, dat de democraten goed zijn en de republikeinen aan de verkeerde kant staan. You've heard that there is talk of civil war happening. We hebben het, je hoort ook dat mensen spreken over dat er een burgeroorlog gaande is. Whatever shape or form that takes is not part of this story. Wat voor een vormen dat ook aanneemt, dat is niet onderdeel van dit But verhaal. the idea of framing what's happening in the United States as a civil war comes back to this history. Maar de framing die plaatsvindt vandaag de dag als het gaat om een burgeroorlog, komt uit deze periode, de 19e eeuw. And in that history, the North and South were run by two different parties. En in die geschiedenis werden de noordelijke staten en de zuidelijke staten door twee verschillende partijen geregeerd. The North De noordelijke staten and the South. en de zuidelijke staten. The North are good and the South are bad. De noordelijke staten waren goed, de zuidelijke staten waren fout. The party that is in the North De partij die regeert are in the de noordelijke Republicans. staten waren de republikeinen. And in the South, it's the Democrats. En in het zuiden waren het de democraten die regeerden. So the Republicans are good and the Democrats are not good. Dus het zijn de republikeinen die goed zijn en de democraten die niet goed zijn. A change happens. Een verandering heeft plaatsgevonden. Now, people mark that change differently.
Mensen hebben deze verandering, maken deze verandering anders mee. Commentators will mark the platform change or the flip De meeste commentatoren bespreken deze verandering, deze flip, how those two parties changed their platforms het feit dat deze twee partijen hun positie hebben gewisseld. most people put it in the 1960s. De meeste mensen plaatsen deze flip, deze overgang in de 1960er jaren. And we know what this history is. En wij kennen allemaal deze geschiedenis. This is the civil rights era. Dit is de periode die gaat om de burgerrechtenbeweging. And they say that the civil rights issue made these two parties swap their ideology. En veel commentatoren zeggen dat de burgerrechtenbeweging ervoor zorgde dat beide partijen van positie veranderden. I want to suggest En ze- that that is not quite correct if you look deeper into the history. en ik zou willen voorstellen dat dat niet geheel correct is als je dieper de geschiedenis induikt. We all know Martin Luther King, We kennen allemaal Martin Luther King. who was the lead figure in the civil rights movement. Hij was een leidende figuur in deze burgerrechtenbeweging. The president in that history De president in die tijd is Johnson, Lyndon Johnson. is president Lyndon Johnson. He is a Democrat. Hij is een democraat. So the Democrats have a supermajority in both houses and they have the executive branch. They're in complete control. En de democraten hebben een supermeerderheid in de Eerste Kamer en de Tweede Kamer. Beide huizen, beide kamers. Ze zijn in And volledige when they controle. sign this deal with King, I put it simply like that, En als ze deze deal, deze wet tekenen, the Republicans stand in opposition to that. ze zijn in overeenstemming met Martin Luther King. And that's why most people mark it's in this history that the change happens. En de Republikeinen zijn volledig tegen het tekenen van deze burgerrechtenwet. En daarom, But I want to suggest it's a prior history. maar daarom markeren de commentatoren deze periode als de periode waarin It's het in this history omsloeg. here that the change happens. Maar het is in werkelijkheid deze periode, in de 30er jaren, waarin deze verandering plaatsvond. If you're American, you know what FDR stands for. Als je een Amerikaan bent, dan weet je waar FDR voor staat. It's the name of a president Het is de naam van een president. you might not agree that he was the best president, but everybody agrees he was the most significant president of US history. Je zou misschien niet zeggen dat hij de beste president is, maar je kunt in ieder geval met me eens zijn dat hij een van de meest significante presidenten is geweest. Some people might say Washington, Amerika. some people may say Lincoln for different reasons. Sommigen zullen misschien zeggen het was Washington, anderen zouden zeggen het was Lincoln, om verschillende redenen. The first person was obviously the first, so he's famous. De eerste president, Washington, was de eerste president en daarom beroemd. And Lincoln because of the Civil War. En Lincoln vanwege de burgeroorlog. But it's Roosevelt that changes America. Maar het is uiteindelijk president Roosevelt die Amerika verandert. He won 4 presidencies back to back. Hij won 4 presidentsverkiezingen achter elkaar. He served for 12 years. Hij regeerde voor 12 jaar.
4 times 4 is 16, and 12 is less than that, of course. 4 keer 4 jaar is 16 jaar. En dan is 12 jaar natuurlijk minder dan 16. He died very soon after he won the 4th presidency. En dat komt omdat Roosevelt stierf vlak nadat hij voor de 4e keer verkozen was tot president. He was a Democrat. Hij was een democraat. So in this history here, In deze in deze geschiedenis he's the hier, president in both of these histories. in beide perioden is de president, And so the Democrats is hij have president. a supermajority for this history, and they have a Democratic president. Dus de democraten hebben een supermeerderheid in beide huizen en ze hebben een democratische president. And what he got attacked on En waar hij op is aangevallen, was the same attack that Trump made against Biden. was dezelfde aanval die Trump deed op Biden And Clinton. en Clinton. And what was Trump's argument? Wat was het dat Trump tegen hen zei? That his opponents, the Democrats, Dat zijn tegenstanders, de democraten, are not Democrats, geen democraten zijn. they're socialists. Ze zijn socialisten. And why would he accuse them of being socialists? En waarom zou hij hen beschuldigen van socialisten? Because they were concerned about the rights of the common person. Omdat ze bezorgd waren over de rechten Not van de the normale rights mens. or the needs of corporation or corporate America. En ze waren niet bezorgd over de rechten en de nodigheden van het So corporate Amerika. he would say that they're anti-capitalists, they're socialists. Hij zei, jullie zijn anticapitalisten, jullie zijn socialisten. The same accusation that was leveled against myself and Elder Tess. En dezelfde aanvallen heb ook ik persoonlijk moeten ondergaan samen met ouderling Tess. By our former leader back in 2018. Door onze vorige leider in 2019. I don't mention that because of hard feelings. I mention it is because it's a prophetic issue. Ik zeg dit niet, ik benoem dit niet omdat ik daar problemen mee heb, een gewetenskwesties of wat dan ook. So, Het is een profetisch thema. FDR. FDR, president Roosevelt. He's the one that's going to reinvent the Democratic Party. En hij is degene die de Democratische Partij opnieuw uitvindt, zo gezegd. From being, which we will call the people who are on the wrong side, the people that are on the right side. Hij is degene die ervoor zorgt dat de democraten de mensen zijn die aan de goede kant van de geschiedenis staan, in plaats van ervoor toen ze aan de verkeerde kant van de geschiedenis stonden. For the small person, the family. Hij is degene die opkomt voor de eenvoudige mensen, voor de families. Not corporate America. Niet voor het bedrijfsleven in Amerika. We've just had the Great Depression. De grote depressie is net achter de rug. And he wants to take America out of that depression. En hij wil Amerika uit deze depressie trekken. And his plan is something new. En zijn plan is iets nieuws. He calls it the New Deal. En hij noemt het de New Deal. Stop the rich getting richer and help the poor person at the bottom. Stop de rijken rijker te maken, maar laten we de mensen op de bodem, de arme mensen helpen. Over his 12-year presidency, tijdens zijn 12-jarige presidentschap he completely changed the nature and character of the United States. veranderde hij
de natuur en het karakter van de Verenigde Staten. He brought Medicare into effect. Hij zorgde ervoor dat er gezondheidszorg kwam. Medicare is National Health Service paid by the government. Niet zozeer gezondheidszorg, maar gezondheidszorg dat betaald werd door de overheid. Dus, He would have had it for everybody, but they blocked that. Hij wilde dat dat voor iedereen zou gelden, maar dat werd geblokkeerd. So it only covers retired people. Dus alleen mensen die met pensioen waren gegaan, Republicans were against it. kregen dat recht, want de Republikeinen waren er tegen. And for those who are not aware, En voor hen die zich dat niet realiseren, the reason why there is not a national health system in the United States de reden waarom er geen nationaal gezondheidsverzekeringssysteem at its roots in Amerika is is, an issue of racism. is in de kern, in de wortel van dat probleem, is een racistisch probleem. It's not an economic issue, it's a racist issue. Het is geen economisch probleem, het is een racistisch probleem. So there is a change Dus er vindt in the Democratic Party een verandering plaats in de Democratische Partij. from the beginning to the end, from the 19th to the 20th century. Van het begin tot het einde, van de 19e eeuw naar de 20e eeuw. So if you go back here, Als je teruggaat naar deze periode, in de 19e eeuw, the Democratic Party, as we understand who they are, dan is daar de Democratische Partij, zoals we begrijpen hoe ze zijn, is in fact the Republican Party of the 19th century. is eigenlijk de Republikeinse Partij van de 19e eeuw. Big government, Een grote overheid, not small government. niet een kleine overheid. Caring about the common person, Je zorgen voor de normale mens. not worrying about businesses. Je niet druk maken op het bedrijfsleven. High tax, not low tax. Hoge belastingen, niet lage belastingen. The thing is, despite all the accusations, Ondanks de the beschuldigingen Democrats handle the economy very well. doen de Democraten met betrekking tot de economie, In doen ze het 2 erg years, goed. In 2 jaar Biden has reduced the deficit by half. heeft Biden de schuldenlast But like gehalveerd. most Democrats, they don't trumpet this news. En zoals de meeste Democraten blazen ze niet van de toren met betrekking tot dit feit. PR or public relations, Democrats are very bad at. Met betrekking tot PR, public relations, het adverteren van hunzelf, Public relations. zijn de Democraten heel slecht. They don't promote themselves and what they achieve. Ze zijn heel slecht in het promoten van zichzelf, in wat ze bereikt hebben. In case I forget, En voor het geval ik het vergeet, Biden wanted to do what FDR did. Biden wilde doen wat president Roosevelt wilde doen. MAGA said, make America great again. Donald Trump zei, maak Amerika groot. It caught on across the world. En zelfs, dit werd een wereldwijd bekende slogan. Biden, his was BBB. zijn slogan And no was, one even understands what he's talking about. Biden's slogan was BBB. En niemand begrijpt wat dat Because betekent. they don't promote themselves properly. Omdat ze zichzelf niet op een goede manier promoten. Build back better. BBB Build. betekent build Construct. back better. Build back better. So he wanted to build America back better.
Dat betekent dat Biden Amerika One says again and one says back. hij wilde Amerika terugbrengen. This En back groter talking maken. about going back to the New Deal. En dit terugbrengen verwijst naar de New Deal van president Roosevelt. His plan got sabotaged Zijn plan werd gesaboteerd by a Democrat. bij een democraat. And today, En vandaag de dag, his initiative has been decimated. zijn initiatief is verwoest. So, I think that's an important component of what the Democrats wanted to do. Ik denk dat dit een belangrijk component is, een belangrijk onderdeel is van wat de democraten It's wilden all been destroyed, realiseren. En dit is allemaal verwoest. bringing us to economic collapse and the Sunday law. En dat brengt ons allemaal tot economische verslechtering So the point I wanted to make in en all de of this zondagswet. En het punt wat ik met dit allemaal heb willen maken, is that these are not Republicans. dat dit geen republikeinen zijn. They're Democrats as we know them. Dit zijn de democraten zoals wij ze kennen. So in the whole of the history of the United States, Zo in de gehele geschiedenis van de Verenigde Staten only Democrats have won supermajorities. The Republicans have never won. als je het zo bekijkt, hebben de Republikeinen nooit een supermeerderheid gehad in de geschiedenis van Amerika. When you play by the rules, Als je volgens de regels speelt, when you play fairly, als je het eerlijk doet, the Democrats always win. winnen de democraten altijd. The Republicans know this. En de Republikeinen weten dit. And over the last few decades, En in de laatste decennia they've worked out this plan that is now being executed. hebben ze hun plannen gemaakt en uitgevoerd. En die worden op dit moment If you can't win fairly, you werkelijkheid. have to cheat. Als je het niet op een eerlijke manier kunt doen, dan moet je vals spelen. ISL is only one component to that. De ISL is maar één onderdeel ervan, hetgeen wat we gisteren in de vorige This presentatie is how besproken they hebben. intend to destroy democracy. En dit is hun poging om de democratie kapot te You maken. see that the Republicans have the majority of the presidents, En de Republikeinen hebben de meeste presidenten gehad. In het verleden. when you convert all these numbers to what they should be, Als je al deze getallen verandert in not wat ze 19 and 23, zouden moeten zijn, dan is het niet 19 en 23, it ends up being 25 and 17. dan is het 25 en 17. So even the number of presidents, the majority has been Democrats. Als je het zo bekijkt, is de meerderheid democraat geweest met betrekking tot de presidenten. This is why January the 6th happened. En dit is waarom 6 januari plaatsvond. In order to take the administration, Om een poging om you have to presidentschap, lie and cheat your way. om de presidentschap te krijgen, moet je liegen en vals spelen. Because if you do things the honorable way, the Republicans will always lose. Want als je het op de eerlijke manier doet, zullen de Republikeinen altijd weer verliezen. So today I've given you historical information. I'm going to call it evidence. Dus vandaag heb ik je historische geschiedenis gegeven, of bewijs what gegeven Everybody knows. van wat iedereen weet. Those who understand history know. Zij die de geschiedenis kennen. And now you do too. En nu weet u het ook. The Republicans
can never bring a Sunday law. De Republikeinen kunnen nooit een zondagswet brengen. They will never get a supermajority. Het gaat ze nooit lukken zonder een And if supermeerderheid. they worked on the popular vote, they would never even get the presidency. Ze zullen nooit een supermeerderheid krijgen. En met betrekking tot de popular vote zullen ze So ook they nooit een have to president lie and cheat. krijgen. En daarom moeten ze liegen en bedriegen. We wouldn't call it that. Dus dat is niet zoals we het noemen, maar We would not. zo noemen we The dat niet. way it's framed Zoals het wordt beschreven, is by discussing the Constitution and what those words mean. ze noemen dat, ze brengen het in de context van wat de constitutie, de grondwet werkelijk betekent. How readest thou? Hoe leest gij? Do we want to do a thus saith the writers? Is het een zo Or try spreken to de understand schrijvers? what they were talking about? Of willen we begrijpen waar ze het werkelijk over hebben? Do we want to be literal readers? Willen we letterlijke lezers van de grondwet zijn? Mechanical readers? Mechanische lezers? Or intelligent dispensational readers? Of intelligente dispensationele lezers? We call it dispensationalism. Wij noemen het dispensationalisme. The term that they use is the living constitution. Zij noemen het de levende A grondwet. constitution that grows and matures, which means it changes. Een grondwet die groeit en volwassen wordt, oftewel verandert. That's an abomination to those on the other side. Dat is een gruwel voor de mensen aan de andere kant. The conservative judges. De conservatieve rechters. They say you can't just make things up. Zij zeggen, je kunt niet zomaar iets bedenken, zomaar iets uit je duim zuigen. And that's not what is being done. Ook al is dat niet wat er gebeurt. It's using the constitution, using the law and reading it intelligently. Het is de wet te lezen op een intelligente manier. Alito said, De rechter Alito zei, in the constitution, when it said people, als de constitutie of de grondwet mensen it meant zegt, white men, dan betekende dat witte mensen. white important men. Belangrijke witte mensen. It didn't mean people of color or women. Het duidde niet op vrouwen of gekleurde mensen. And therefore, when we talk about abortion rights, En daarom, als we het over de rechten van abortusrechten hebben, subject of law, een onderwerp van wet, you have to use your reference frame or your frame of reference, which is the Constitution. dan moet je het over je referentiekader hebben, de grondwet. We, on the left, Wij, aan de linkerkant, say we can read, wij kunnen lezen. we know what history, what the history was. Wij kennen de geschiedenis. We know when it said people, it meant white men. Wij weten dat als het people, als het mensen zegt, dat er witte mensen mee werd But you bedoeld. can't do that today Maar dat kun je nu niet maken, vandaag de dag. because people includes everybody. Want mensen, dat betekent iedereen. And the people on the right say, you can't do that. You can't make it up. En de mensen aan de rechterkant, die zeggen, dat kan je niet doen. Dat kan je niet zomaar verzinnen. If you want to, make an amendment. Als je wil, maak dan een amendement. The new amendment says, when it talks about people, it means all people. En het nieuwe amendement zou dan moeten zijn, als het over mensen gaat, dan betekent dat alle mensen. And there is no way an amendment is ever going to happen in today's climate. En er is
geen kans dat een dergelijk amendement er gaat komen in het klimaat wat nu And bestaat. that's the battle. En dat is de strijd die er nu gaande is. It's what has forced this movement to reevaluate its ethics. En dat is waarom deze beweging haar ethiek heeft Our geëvalueerd. worldview has to be shaped by inspiration, Onze wereldbeeld moet gevormd worden door not a inspiratie. mechanical, robotic reading of God's word. Niet een mechanische, robotachtige manier van lezen van Which Gods is woord, always manipulative. wat namelijk altijd manipulatief is. It has to be read intelligently, which is honestly and fairly. Het moet op een eerlijke, op een intelligente manier gelezen worden. En dat is eerlijk en fair. And that's why we're at this place now. En dat is waarom we ons op dit punt bevinden. History tells us what will happen in the future. De geschiedenis laat ons zien wat er in de toekomst zal gebeuren. There will never be a Sunday law. Er zal nooit een zondagswet zijn. Good will continue. Het goede zal doorgaan. So to make a change, Dus om een verandering te laten plaatsvinden, you have to define how you will read law. dan moet je definiëren hoe je de wet leest. You read it like a conservative Adventist Dan lees je het als een conservatieve adventist. in an immature way, Op een kinderlijke manier. a literal thus saith the law. Een letterlijke, zo spreekt de Heer. And the mess that Adventism is in is the same mess that the Republicans are in. En de problemen waar de adventisten mee te maken hebben, is precies dezelfde problemen waar Amerika zich in begeeft. They will win. Ze zullen winnen. They will pass the Sunday law. Ze zullen die zondagswet er doordrukken. But to achieve it, they have to manipulate the word. Maar om het te laten gebeuren, moeten ze het woord manipuleren. Not God's word, Niet Gods woord, the words of the Constitution. de woorden van de grondwet. They have to read it in a warped, distorted, literal way. Ze moeten het lezen op een verkeerde manier. And they will win their goal. En ze zullen hun doel bereiken. That event is imminent, Deze gebeurtenis whether it's is 2 years or 6. imminent. Het staat te gebeuren. Of het nou 2 of 6 The jaar event is. that we have been predicting and foretelling is on the very doorstep of history. De gebeurtenis die wij voor vele jaren hebben verkondigd, staat voor de deur. In this camp meeting, En deze campmeeting I hope I've given sufficient evidence for you hoop ik dat ik voldoende bewijsmateriaal heb to geleverd demonstrate both the importance of the executive branch om zowel het belang van de uitvoerende macht te laten zien, and, if not the tool, an important tool that the Republican Party is using to achieve its goal. en het instrument dat de Republikeinen gebruiken om dat doel te bereiken. History and the weight of evidence is against them. De geschiedenis en het bewijsmateriaal is So to cheat tegen hen. death, they have to make an agreement with death. Om de dood, om vals te spelen met de dood, moeten ze een The death of overeenstemming, their ideology, not And of a over- human being. een overeenkomst te sluiten met de dood. De dood van een ideologie, de dood van de ideologie. We've run out of time. De tijd is op.
what I would still like to put into place, wat ik graag nog zou willen toevoegen, unless my thoughts and ideas go in a different direction, tenzij mijn gedachten een andere kant op is gaan, to discuss further our relationship to the Levites and Nethinims. wil ik in de toekomst graag ingaan op onze relatie tussen met betrekking tot onze relatie met de Levieten en de Last camp Nethinims. meeting, I said that there is enough information that we need to reevaluate our position. In de vorige campmeeting heb ik gesproken dat we onze positie met betrekking tot dit onderwerp opnieuw moeten herzien. What our relationship with those two parties looks like. Wat de relatie is met betrekking tot de Levieten en de Nethinims is. Wat onze We are relatie coming together, met hen is. Wij komen samen, just like the confederacy of evil, net als de spiritualism, Protestantism, Catholicism. net als de Protestantism, Catholicism en quote spiritualism. From the great controversy. Ik citeer van de grote strijd. I'm not suggesting that individual people in those groups are evil or bad. Ik zeg niet dat individuele personen in deze groeperingen kwaad zijn of slecht. But I think we need to discuss more about the relationship that we have with those parties. Maar ik denk dat het belangrijk is dat we een beter beeld krijgen met betrekking tot de relatie die we hebben tot deze personen of deze groeperingen. So, having said all of that, I want to thank you for all joining us. Ik wil u allen danken voor uw aanwezigheid. And I hope that each of us now have a clearer understanding En ik hoop dat iedereen nu een duidelijker beeld heeft gekregen of where we are going and what is happening. van waar we naartoe gaan en wat er op dit moment plaatsvindt. And even though the following is not connected to our study, En ook al is het volgende niet direct gerelateerd aan onze studie, and I'm not saying it's a prophetic issue, ik zeg ook niet dat het een profetisch thema is, but I don't know if you've all heard, maar ik weet niet of u allen al gehoord hebt you all know of Nancy Pelosi. dat u kent allen Nancy Pelosi. Her husband was recently attacked in their home Haar echtgenoot is onlangs aangevallen in hun with a huis hammer, met een hamer. and he's in hospital, seriously ill. Hij is op dit moment in het ziekenhuis. I think it would be good if in your private prayers you put him before the Lord. En ik denk dat het goed zou zijn als we hem zullen voorbrengen in onze persoonlijke Someone who has been gebeden. attacked because of his wife's political position. Iemand is aangevallen vanwege de politieke overtuiging van zijn This is just vrouw. a foretaste of things to come. Dit is een voorsmaak van de dingen die nog gaan komen. Thank you for your time and your companionship. Dankjewel voor jullie tijd en jullie vriendschap. Let's pray. Laten we bidden. Holy God, we thank you for your watchcare over us. Heilige God, we danken u dat u over ons hebt gewaakt. As we see the great sweep of history, Als wij over de periode van deze geschiedenissen kijken. this was a fair world. Als dit een eerlijke wereld was geweest. If people followed the rule of law, Als de mensen de wet hadden gevolgd. if they were reasonable and fair, Als ze redelijk en eerlijk zouden zijn geweest. then we would know that there could never be a Sunday law. Dan zouden we weten dat er nooit een zondagswet
zou komen. We now understand the mechanism by which that law will be implemented. We kennen nu het mechanisme waardoor deze wet zal worden Not geïmplementeerd. that we believe that there is a specific law. Niet wel te geloven dat er een specifieke wet zal zijn of komen. We know it has no relationship to Sunday. En we weten ook dat het geen enkele relatie zal hebben met zondag. We know you understand what our prayer is. Maar u weet wat ons gebed is. Help us to see how easy it is for humanity to be manipulated and used. Help ons om toch te zien hoe makkelijk het is voor de mensheid om gemanipuleerd te worden. Both our leaders and the common person. Zowel onze leiders, maar ook de gewone mens. If people followed the Constitution properly and fairly, Als mensen de grondwet op een zorgvuldige en goede en eerlijke manier zouden volgen, you have shown us what the results would be. dan heeft u laten zien wat de gevolgen zouden zijn. A truly glorious land Een werkelijk sieraadland, where peace and freedom would reign, waar vrede zou regeren. and like ancient Israel, would be a beacon for the rest of the world. En het zou, net als Israël, een baken van licht zijn voor de rest van de wereld. Help us to trace from cause to effect, Help ons om ons van oorzaak en gevolg so we can te see redeneren, the death of democracy. zodat we de dood van de democratie kunnen zien. We can understand its cause We kunnen de oorzaak, de and gevolgen the zien direction in which it will take us. en de richting waarin het ons zal brengen. We thank you that we understand these things, We danken u dat we deze dingen mogen begrijpen, that you keep shining your light upon your people. we bidden dat u uw licht blijft schijnen op uw volk. Guide us and bless us, we ask in Jesus' name. Zegen ons, dat bidden we in Jezus' naam. Amen. Amen. I want to thank everybody for joining us. Farewell. Ik wil iedereen bedanken. Tot ziens.